Wat met OogTV? Hallo, je kijkt naar de eerste aflevering van Een Goed Idee. In dit programma ga ik de goede ideeën die wijkbewoners van Bijum hebben bedacht om de leefbaarheid in hun wijk te vergroten, volgen. Nou wil de gemeente Groningen deze goede ideeën financieel ondersteunen, zodat het niet alleen bij ideeën blijft. Dus, geen geneuzel meer over discriminatie, vereenzaming, verloedering of probleemjeugd, want we kunnen er nu met z'n allen iets aan doen. In deze eerste uitzending van Een Goed Idee zijn we op een tuinfeest in Bijum. Een tuinfeest voor ouderen. In de tuin van Innersdijk houdt de werkgroep Ouderen Bijum in samenwerking met het verpleeghuis en een aantal vrijwilligers een feest. Ouderen van Bijum kunnen hier een hapje eten, genieten van muziek, hun krachten met elkaar meten op de Jeu de Boelbaan of de Sjoelbak. Maar waar het eigenlijk om gaat, ouderen kunnen hier vooral andere ouderen ontmoeten en met elkaar in contact komen. Dat is zeker een goed idee en het past helemaal in de opzet van de campagne Doe mee met een goed idee. Dat vond de gemeente ook en ze gaf de organisatie dan ook een cheque van 1000 euro. Kees, jij bent verantwoordelijk voor de organisatie, hè, van deze dag. Nou, niet alleen ik. Ik ben dus mede verantwoordelijk. Ik zit in de werkgroep Ouderen Bijum. Ja. En vanuit de werkgroep Ouderen Bijum en in combinatie met Innersdijk en nog andere vrijwilligers van de ouderen hier in Bijum hebben we dus deze dag georganiseerd. Uh-huh. En doen jullie dat vaker? Zo'n dag zoals deze die is ontstaan door de cheque die we gekregen hebben van Goed Idee. Ja. En er zijn uiteraard van de werkgroep Ouderen Bijum hebben wij meer activiteiten. We zijn dus al dit jaar in juni zijn we al een keer met de boot weg geweest. En daar hebben we een rondje Groot Groningen gedaan. En vandaag zitten we in Innersdijk. Nou, het ziet er ook redelijk goed bezocht uit, hè, vandaag? Ja, we zitten in de tuin en vanmorgen hebben we dus ontzettend veel regen gehad. We hebben ook nog op het punt gestaan om het te kelderen. Het was echt zo erg. We zijn even naar de computer gegaan. We hebben gekeken van hoe de weersverwachtingen zijn, hoe de wolken gaan. En we hebben de gok genomen om het dus toch door te laten gaan. Nou, het organiseren van dat soort evenementen voor zulke grote groepen mensen, dat vergt nogal wat organisatie. Wat heb je al moeten doen om deze dag voor elkaar te krijgen? Op de eerste plaats een paar mensen erbij zoeken die verstand van zaken hebben. En die zijn hier gelukkig. En eerst met z'n drie even brainstormen van wat we willen. En daarnaast dus ook vrijwilligers bij elkaar zoeken om het hele plaatje compleet te krijgen. Ja. Hoeveel mensen zijn er nou totaal dan betrokken bij deze dag? Bij deze dag met de vrijwilligers van Innersdijk erbij? Ja. Ik denk van rond de 20. Denk maar dat aan het eind van die baan, daar staat je nevertje. Gooi die maar om. Godje mee, wat een weg. Ja, dat hoor ik aan, ja. Nou, kom op. Ja. Ja, bijna. Ze weet snappen. Hupsakee. Dit was hem. Ja.
Frank, we zijn hier om het te hebben over een goed idee. Een initiatief van de gemeente Groningen om de sociale samenhang binnen de wijken van Groningen te verhogen. Wat doe jij nou als wethouder? Wat doe je eigenlijk met dat goede idee? Wat is jouw functie? Nou, wat ik belangrijk vind is dat we mensen de ruimte geven om in hun eigen woon- en leefomgeving dingen te doen die ze zelf belangrijk vinden. En dat kan door middel van het goed idee. Omdat we daar in ieder geval als gemeente steun aan geven. Als mensen een goed idee hebben, dan geven wij soms een beetje geld bij, want dat maakt dat goed idee makkelijker. Dus ook hier in Bijum gebeurt. Als mensen dan een idee hebben en ze willen dingen organiseren, dan is een klein beetje geld in de knip handig. En dat maken we mogelijk. Soms lukt het mensen niet helemaal om dat idee helemaal te verzinnen en helemaal op de rails te krijgen. Dus moet je net even dat steuntje extra in de rug geven. Dat hebben we hier in Bijum gedaan. En vervolgens hebben we weer gebruik gemaakt van de originele gedachte. Als dat dan daar is, hebben wij ook het geld om dat te stimuleren. Het waren ook al initiatieven die er al waren, hè? Ja, precies. Soms loopt er al wat en weet je eigenlijk dat er clubs bezig zijn of instellingen of mensen ook zelf bezig zijn met dingen te organiseren. Nou, ja. Dan is het ook niet erg om dat bij elkaar op te tellen. Dan is 1 en 1 ook 2. En zeggen, nou, dan hebben wij in ieder geval het geld om het te doen. En dat is ook hier in Bijum gebeurd. Dan heb ik een goed idee. Ja, en dat is? Oh ja. Gooi eens een bal. Goed. We gaan het proberen. Ja, laat zien. Waar ligt dat witte balletje? Ja, daar. Oh, daar. Ja. Door de knieën. Nou zijn er mensen die dat hele goede idee eigenlijk nogal een slecht idee vinden. Met het idee van, ja, waar zijn wij die gemeente eigenlijk voor nodig? Als wij een kratje bier kopen en we gaan op straat zitten, is dat ook gezellig. Wat vind je daarvan, van die stelling? Als mensen dat willen doen, dan houden wij ze niet tegen. Ook dat kan. Alleen als mensen zeggen, ik wil dat met de buurt doen. Ik wil dat met andere mensen doen, met de straat. Ik wil dat organiseren en ik kom een klein beetje geld tekort. Dan zijn wij er als gemeente om dat te steunen. Zoals je hier nu ziet in Innersdijk. Dit is in de tuin van Innersdijk. Daar lopen niet alleen mensen die hier wonen. Ook mensen uit de buurt zijn hier. Ik heb net gesjoeld met iemand die verderop woont in de Jaltadaan hier. Ja. Die komt hier ook. Nou, dat is belangrijk dat je mensen samenbrengt inderdaad, nou ja, bij huis zou je kunnen zeggen, in dit geval in de tuin van Innersdijk. Ik vind dat geweldig. Door de knieën, ja. Onderhands. Oeh. Dit is niet het enige goede idee in Bijum, er zijn een aantal meer. We gaan met OogTV daar aandacht aan besteden. Dus we gaan de stadjes op ideeën brengen. Dat gaat je centjes kosten, ja? Ja, maar goed, als dat uiteindelijk leidt tot een hele berg activiteiten in straten, in buurten en op pleinen en in al die wijken van de stad, vind ik het prima. Ja, en op een gegeven moment is het ook gewoon op eens op. Zo simpel is het ook wel weer. Mm-hmm. Maar laat mensen eerst maar eens even zelf dingen verzinnen en met elkaar in contact komen. Doen wij er een beetje geld bij en dan ontstaat er een hele bruisende stad, denk ik. Hoeveel mensen zijn er nou totaal geweest vandaag? Nou, we hadden gerekend op 180 mensen. We hadden ook 180 bonnen gemaakt. Want de mensen kregen voor een bon een consumptie. En alle bonnen zijn uitgegeven. Dus we hebben zo'n 180 bezoekers gehad. Wat is Innersdijk nou precies? Innersdijk is een gecombineerd verpleeghuis. En het hoort bij de zorggroep Groningen hier in de stad. En zitten hier alleen maar oudere mensen? Voor het grote gedeelte wel. Een verpleeghuis is meest oudere mensen. Maar wij hebben ook revalidatieafdelingen. En daar zijn ook mensen van alle leeftijden komen daar. En wat doe jij hier binnen Innersdijk?
Mijn functie is coördinator centrale activiteiten en coördinator vrijwilligerswerk. 180 mensen, waren dat allemaal mensen hier van Innersdijk? Nee. Vanmiddag was eigenlijk het grootste gedeelte ouderen van de wijk Bijum. En dat was ook de doelstelling vandaag, van haal de ouderen uit de wijk Bijum in de tuin van Innersdijk en maak samen een leuk tuinfeest van. En ook om die ouderen dan weer met elkaar in contact te brengen? Ja, natuurlijk. Ook in contact te brengen. De ouderen uit Bijum laten zien van wat het verpleeghuis Innersdijk is. Vaak zien ze alleen de buitenkant, nu zien ze ook de achterkant en hoe zo'n prachtige tuin het is. Nou, ondanks slecht weer, veel geregel. Het is wel een hele leuke dag. Ja. Ga je het volgend jaar weer doen? We evalueren dit. En ik hoop zeer zeker dat dit een aanzet is. Dat het niet alleen vandaag, dit jaar gebeurt. Maar dat we ook de financiën weer kunnen krijgen. Dat het volgend jaar ook weer heel leuk opgezet kan worden. Nou, alles is weg. De dag is ten einde. Ja, we zijn het afbreken. Ja. Medewerkers en vrijwilligers de laatste hand. Geslaagde dag. Nou, een super geslaagde dag. Volgend jaar weer? Volgend jaar weer. Ja. Maar dan met nog iets meer mooi weer. En dan komt het helemaal goed. Heerlijk. Nou Frank, laatste bal, laatste vraag. Wat kunnen mensen nou krijgen per goed idee? Wat zit er in het budget? Maximaal 1000 euro. Hoeveel we dit jaar nog hebben, weet ik eigenlijk niet. Het is nog niet op, dus mensen hebben nog ruim de kans om hun idee in te dienen. Dus indienen die goede ideeën. Indienen die goede ideeën, zou ik indienen zeggen. Indienen die goede ideeën. Ja. Oké, dankjewel. Nou, je hebt gewonnen hoor. Oké, mooi.